Welkom bij Pelemaas TV. De Venraayse volleybalclub Active Roy verzorgde vrijdag in Sporthal de Wetteling volleybalclinics aan kinderen uit het basisonderwijs. Ze kregen van professionele trainers een volleyballes. Ongeveer 500 kinderen uit Venray kregen deze dag de basisbeginselen bijgebracht van de volleybalsport. Active Roy organiseerde al langer een basisscholenvolleybaltoernooi, maar wilde dat dit jaar meer uitbreiden. Nu zaten we met wat sportconsulenten van de gemeente Venray aan tafel en daar is het idee een beetje gekomen om de bijscholing voor de leraren en het volleyen voor de kinderen te combineren in de Active Days. En wat is er vandaag precies te doen? Zoals je hier ziet, zijn hier en in de andere Wetteling zijn de kinderen aan het volleyen de hele dag door. Die worden getraind door professionele trainers. En in een ruimte in de kantine, daar worden de leraren van deze leerlingen bijgeschoold op het gebied van gymlessen en wat ze daaraan kunnen verbeteren. Want is daar vraag naar? Ja, wij wisten dat als Active Roy zijn eigenlijk ook niet zo, maar bij de sportconsulenten is schijnbaar al langer de vraag naar wat bijscholing op gymlesgebied. Ze zitten daar een uur op het gebied van trampoline, hoe ze hulp kunnen verlenen, dat soort dingen. Dus ze krijgen veel hulp van de sportconsulenten. De sportconsulenten gaf ook antwoord op specifieke vragen die de leerkrachten van tevoren konden indienen. De bijscholing bleek een goede opfriscursus. Ik vond het heel interessant, ook heel leerzaam. Vooral het stukje over de hulpverlening bij het trampolinespringen. Van hoe hou je de leerlingen vast? Dat is voor ons heel leerzaam, denk ik. En was er vanuit jullie ook vraag naar verbetering van de gymlessen? Ja, niet alleen de gymlessen. Wij hadden nog een andere vraag over speelplaatsbegeleiding. Van wat kunnen kinderen nog meer doen, meer aan beweging doen als ze buiten zijn. En wat neemt u nou zelf mee in uw eigen gymlessen dadelijk? Nou, vooral even een herhaling van de dingen die we eigenlijk al vroeger geleerd hebben tijdens de opleiding. Die dingen neem ik wel mee, praktisch. Hoe hou je de kinderen vast bij een wenssprong? De naam van de dag was Active Days. Dit suggereert dat deze volleybalclinic uit meerdere dagen gaat bestaan. We vinden dit zeker voor herhaling vatbaar. We vinden het nu al een groot succes. Dus we willen meer scholen uitnodigen en we zitten ook aan de kerkdorpen te denken. Dus dan worden het meer dagen, de Active Days. En hoe vinden de kinderen het? Nou, zo te zien hebben ze er wel lol in. Ze komen er vol blijdschap hierheen en ze hebben er allemaal zin in. En we laten ze dan wat filmpjes zien van wat topvolleybal. Dus daar worden ze ook wel een beetje door geprikkeld. En ze komen redelijk blij terug uit de zalen. Dus volgens mij bevalt het wel. En ga jij hier nou ook mee verder met het organiseren van deze dagen? Het zou me wel leuk lijken, dus wie weet als er nog een keer zo'n dag is, wie weet. Na afloop van de intensieve volleyballes kregen de kinderen nog wat te drinken en konden weer terug naar de les. Het Venrays Museum heeft de openingstijden verdubbeld. Het museum, gelegen aan de Eindstraat 8, is elke middag, behalve op maandag, van 2 tot 5 uur geopend. In het museum is een aansluiting op de Floriade in Venlo de tentoonstelling Welkom in mijn wereld, kunst van outsider-kunstenaars te zien. Op zondag 20 mei neemt KC Venray deel aan de Landelijke Hondendag, die geheel in het teken staat van sport en spel. Tijdens de ochtend worden er workshops, demonstraties, keuringen en cursussen verzorgd op het oefenterrein De Versen aan de Sinnestraat 9 in Oerlo. Hond en baas zijn tussen 9 en 1 uur van harte welkom om te komen kijken, maar worden vooral uitgenodigd om mee te doen. Op donderdag 17 mei is op Pelemaas de 7e uitzending van het programma Sportlicht te zien. In dit programma wordt een van de vele sporters in de gemeente Venray geportretteerd. Dit keer is het danseres Kimberly Schoffleer uit IJsselstein. De uitzending begint om 7 uur en wordt om het uur herhaald tot en met vrijdagavond 18 mei 11 uur. Deel 1 van de les Spelen en Leren stond maandagmiddag centraal op basisschool De Bongerd in Venray. Stichting Gips Spelen en Leren probeerde met een actief programma de kinderen van groep 8 laten ervaren hoe het is om een beperking te hebben. De lessen worden verzorgd door mensen met een beperking. Miranda Nas voert het woord namens de stichting. In de klas instrueerde zij de kinderen. Miranda is spastisch en heeft daarom moeite met praten.
Zij vinden dit soort dagen erg leuk, net als de kinderen. En zij is heel erg bezig. De leerlingen van groep 8 deden verschillende activiteiten. Morgen is de kool, rondrijden, een stok lopen, bril op, buien prikken, mond tekenen, voet tekenen. De stichting merkt dat zulke middagen de kinderen aan het denken zet. Als je binnenkomt, kijk een beetje vreemd. Na een paar minuten is het helemaal de deur lekker helpt. Een week na de kennismaking komen de medewerkers van Gips terug op de school. De leerlingen hebben dan de kans om vragen te stellen en onduidelijkheden weg te nemen. Ja, veel vragen. Ook heel leuke vragen. Ik heb het tussendoor. Zoals, wat is je grootste wens? Welke hobby's je hebt? Ik doe graag roze dansen. Het is heel apart als je kan roze dansen. En dus je merkt eigenlijk wel dat ze wel aan het denken gezet worden en dat ze er ook wel actief mee bezig gaan. Dat is zeker beter. Ook in het slapen. Slaap je in een rolstoel of kun je thuis rolstoel in bed kruipen. Maar heel leuke vragen. Al meer dan 20 jaar verricht Gips werkzaamheden. In Zuid-Limburg bezoeken ze veel scholen, in het noorden daarentegen minder. Dit komt doordat het moeilijk is medewerkers te vinden met een beperking. Ze zijn ooit begonnen met een duidelijk doel. Om de kinderen op een leuke manier nadenken te komen met een handicap. Een leuke speelse manier. De jongeren reageerden begripvol op de middag. Ik vond het wel leuk. Ja, heb je er wat van opgestoken? Ja, vooral hoe het voelt als je gehandicapt bent. Hoe je met de rolstoel moet rijden en hoe je braille moet schrijven. Ja, ik heb leren hoe mensen moeten schrijven die blind zijn. En rolstoelrijden moesten we omslagen en zo, dat was heel moeilijk. Want ik zag jou net rijden en het zag er eigenlijk niet zo heel moeilijk uit. Ja, toch is het wel. Ik heb het al een beetje geoefend met mijn opa. En als jij nu iemand ziet die een handicap heeft op straat, verandert jouw kijk daarop ook? Ja. Zeg eens. Dan denk ik van, misschien heeft hij het wat moeilijker dan gewone normale mensen. Zou je ze ook eerder aanschieten en eerder helpen? Ja. Volgende week komen ze terug en dan kun je vragen stellen. Heb je al vragen voor jezelf die je dan graag kwijt wilt? Maar ik denk dat ik thuis een verslagje ga maken over vragen die ik volgende week kan stellen. Gips heeft een duidelijk idee voor het noorden van de provincie. Ik ben graag meer scholen bezoeken, maar om name ook meer mensen te krijgen. Mensen met een handicap. Voor mensen met een handicap kun je dus geen scholen bezoeken. Bedankt voor het kijken. Tot dinsdag bij een nieuwe uitzending van Pelemaas TV. Tot ziens.